Marius Ola, van der is april de 4e. Zeer schöner Dag. Wir sind hier nu am Weg naar Strukland. Hat noch war ein bisschen geschneit. Aber nächste Woche soll es sehr schön werden. So, von der wo wir nicht eten merken, von der wo wir mal eine Geschichte vertellen. Und ich hoffe, ihr interessiert dort. Und am 2 Wochen oder so, da wo wir eten merken. Aber von der will ich euch mal eine Geschichte vertellen. Menschen haben ein bisschen noch gefragt. Und das ist eine Geschichte, die mir ein bisschen abfallen wird. So, das wird wir von der hören down. Ich hoffe, ihr interessiert dort. Yes, hallo. Wir sind hier von der bei Strukland. Es ist ein Grad kalt, aber die Sonne scheint so fein, das hat ein bisschen geschneit. Und Menschen werden neugierig, als ich nicht mehr die Videos merken oder eten merken. Ich kann ja mehr Werk nicht. Ich hatte vielleicht sollte ein bisschen euer Wort sein, aber ich bin ein paar Wochen ein bisschen krank, verkehlt in die Grippe oder was immer so danach, aber das liegt erst nicht alle fein. Und wir wollten noch mal wahre Videos merken von Eten merken. Und diese Woche werde ich mal was anderes als Eten merken. Ich dachte, so, Menschen haben jedem mal gefragt, mal eine Geschichte vertellen. Und das, was mich von der Jahr hat, eine Geschichte vertellen. Habe ich mal das Leid gehört, auf Deutsch ich entschieden, Jesus zu folgen. In Keinmal 3, oder auf Spanisch sagt das, he decidido seguir a Cristo. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. Dat meint ik wat Keinmal 3 doen. En op Engels is dat, I have decided to follow Jesus. No turning back. En ik las de Geschichte, waar dat dat mal weer heen kwam. En de 1841 zijn er mal wat missionaren naar India gefahren, die Menschen door van Jesus vertellen. En dat volk, naar die stad waar we heen gefahren, die missionaren, dat volk dat we zeer gehen, een andere Evangelium oder van Jesus. Viele hadden ook nog niet van denen gehoord. Maar die hadden ja één geloven. Maar deze missionaren, die willen ja dat Evangelium brengen, Jesus. En dat was zeer schwer, die mensen waren zeer dagegen. Maar door wir eine Familie, die nemen dat aan. Die nemen Jesus aan. En die vrouwen, zijn 2 kinderen, die nemen dat aan. Die geven zich aan Jesus en die hadden een reinvoet zo'n sterke geloven. En dan de leider van die community, oder die stad waar het dan weer, die was zeer dagegen. En dan is hij gekomen en heeft deze lied, wat Jesus dan aangenomen had, zegt hij te eind, ik wil jullie een gelegenheid geven, Jesus auf te zijn. En waar je dat doen, dan wil ik je leven laten, want niet dan wil je je leven verliezen. En deze man, ik had Jesus gegeven, hij zegt reinvoets, hij zegt, we hebben ons entschieden, Jesus te volgen. En we worden Keinmal 3 gaan, en dat kreuz is voor ons, en de wereld is hinter ons. En dan nemen ze en doen ze een kinderen aanbrengen, de leider, de chief van deze mensen door. De mensen, de ganze daar, maar alles weer door en zo en dat. En dan vragen ze hem waar. Als eerst gaan ze een kinderen aangebracht, als hij nu wordt, Jezus af zijn. En dan zegt hij waar, nee, ik heb entschieden, Jezus te volgen. En ik wil Keinmal 3 gaan. Dat kreuz is voor mij, de wereld is hinter mij. En dan nemen ze ook nog zijn vrouw en brengen ze die ook nog aan. En dan vragen ze hem waar. En hij zegt, nou, ik ben entschieden, Jezus nu te volgen en Keinmal 3. Dat kreuz is voor mij, de wereld is hinter mij. En dan, de chief, of de president, of de leider van dat volk, den is het al zo wonderlijk. Hoe kan een mens zo'n sterke geloven hebben? Zijn vrouw en kinderen al aangebracht en dachten, je hebt nog helemaal niet op. En dan nemen ze den man en vragen nog eenmaal, best er nu rijdt Jezus op te geven? Dan zegt hij nee. En dan wordt hem ook nog aangebracht. En dan is den chief, den president of de leider door, die dat zo zeer opvallend, hoe kan dat schaffen? En dat komt zo weit, hij staat er toe, hij heeft een grote fehler gemerkt. En dan bekeert hij zich ook nog. Die neemt Jezus ook nog aan. En dat ganze volk, die geven zich alle aan Jezus.
En dan zegt de chief ook, ik heb ook entschieden Jezus nu te volgen. En dat is wat er dan passiert. Al dat volk daarom, die hebben Jezus alle genomen. En die hadden alle een zeer sterke geloven. Als ze dit alle zagen, wat hier weer tegengaan. En dan heeft einer genomen dat lied geschreven. Van dit man wat er zegt, ik heb entschieden Jezus nu te volgen. En dan moet ik mij vragen, en vielleicht je ook, hoe sterk is ons geloven? Would we willen zijn, ons leven te geven voor ons geloven? Schämen we ons met Jezus? Oder zijn we proeven met dat en vertalen wellicht andere mensen dat we aan Jezus geloven en dat we Jezus nu volgen? Er zijn zoveel mensen, ik ken ook sogar mensen, die worden niet moeilijk in Jezus die noemen, evalueren zijn, oder waar ze van Himmel reden, dan reden ze maar van daar boven oder van de Gouden Buik. Viele Menschen schämen sich damit. Und ich habe auch, eerst einmal, eine Nase großartigen Christ, aber Menschen können das nicht sein. Und da müssen wir uns fragen, und ich weiß, ich merke viel Fehler. Und ich bin dankbar, dass Jesus so eine große Genüge uns gibt, uns immer wahre will uns erst zu vergeben. Und weißt ihr, dat kraken doet, wat voor een grote zinden we begonnen haben. Der Feind der sagt, für dich ist keine Hoffnung, du hast viel zu viel Schlechtes getan, du bist verloren. Aber Jesus sagt, war der Krieg anders. So, ich würde uns alle terrorisieren, ich selbst auch, vielleicht viel doller als je alle, wer wir das ernst nehmen. Ein Tag müssen wir alle sterben, das weiß wir. Ich habe nu kurz gesehen, ein von meinen Freunden, der noch mal 41 Jahre alt gestorben. En zo zijn er nog meer alle. En die dat smol vrouw uit me, want ik nu would zijn, die wat would gestorven zijn. Would ik zijn ready was, Jezus te treffen. En waar we daar aan denken, want we ons hier met Jezus schämen, Jezus heeft gezegd, dat wordt hij zich ook nog mal met ons schämen, voor zijn himmlische Vader. So, ik hoop, dit geeft ons alle moed. En we kunnen ons alle, onszelf alle een beetje prüfen en vragen wat het met ons staat. Ik ben zelfs wel veel dollar dat ernst nemen. We een dag is het met ons. En ik hoop, we worden nog mal alle im Himmel zijn. Dat gaan we aannemen. De Seiligkeit, we kunnen ons de Himmel niet verdienen. Een prediger kan het niet voor ons doen. We zelfs kunnen dat niet doen. Jezus heeft dat voor ons gedaan. Hij heeft al onze schuld betaald. We durven dat aannemen en ons leven veranderen. En dan kan we zeggen dat we nog mal worden im Himmel zijn. So, ik hoop, we kunnen ons toen nog mal alle treffen. Hier van Struckland, Buena Vista. En zij we ons nog mal waren. Vielleicht am 2 Weken, dan denk ik waar eten merken. En ik vreem me er nu al zeer toe. En mocht God jullie alle zegenen. Dankzij. Ich bin entschieden zu folgen Jesus. Ich bin entschieden zu folgen Jesus. Ich bin entschieden zu folgen Jesus. Niemals zurück. Ob niemand mit mir geht, doch will ich folgen. Ob niemand mit mir geht, doch will ich folgen. Ob niemand mit mir geht, doch will ich folgen. Niemals zurück, niemals zurück. Die Welt liegt hinter mir, das Kreuz steht vor mir. Die Welt liegt hinter mir, das Kreuz steht vor mir. Die Welt liegt
decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. The world behind me, the cross before me. The world behind me, the cross before me. The world behind me, the cross before me. No turning back, no turning back. Though none go with me, still I will follow. Though none go with me, still I will follow. Though none go with me, still I will follow. No turning back, no turning back. Will you decide now to follow Jesus? Will you decide now to follow Jesus? Will you decide now to follow Jesus? No turning back, no turning back. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back, no turning back, no turning back. There's no turning back, no turning back. He decidido seguir a Cristo. He decidido seguir a Cristo. He decidido seguir a Cristo. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. El Rey de Gloria me ha transformado. El Rey de Gloria me ha transformado. El Rey de Gloria me ha transformado. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. La vida vieja ya he dejado. La vida vieja ya he dejado. La vida vieja ya he dejado. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. He decidido seguir a Cristo. He decidido seguir a Cristo. He decidido seguir a Cristo. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. El Rey de Gloria me ha transformado. El Rey de Gloria me ha transformado.
El Rey de Gloria me ha transformado. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. La vida vieja ya he dejado. La vida vieja ya he dejado. La vida vieja ya he dejado. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. Ik wens je een Gottesegen, zijn genoeg en lief en al het beste. En dan reden we het nächste Mal hier van Struckland Buena Vista.